Het wordt de hele tijd meer een hype, voor jong en oud. Padel, een combinatie tussen tennis en squash. De tennisvereniging in Burgum springt daarop in. En dus kunnen mensen in onze regio daar in Kwatten een baan hieren. In de coronatijd zeggen wij dat er natuurlijk weinig actie is op de tennisvereniging. En wij zeggen bij andere verenigingen dat er steeds meer padelverenigingen eigenlijk ontstaan. De padelbaan online worden bij de tennisvereniging. En dat weer vooral in het zuiden en in het westen van het land weer dat sterk in opkomst. En wij dachten dat maar weer in Burgum ook gaan. Tennisvereniging De Leegkamp krijgt 4 padelbaan. Waarmee de vereniging hem uitbreiden wil voor zowel leden als netleden. In Noord-Friesland zijn we de eerste vereniging die dat aanbiedt. Dus dat betekent dat je lid worden kerst, maar ook als je net lid bent, kerst online een baan huren. En dan kerst op die manier gebruik maken van de baan en van oeren of oorloeren. En op die manier kunnen we eigenlijk een hybride model wordt dat nemen. Maar dan kerst dus en van leden kerst wat bieren en van de mensen die een keer incidenteel een keer een baantje huren willen, die kerst dan ook betjennen. Na een soort tarriedingen is de bouw van de baan dan lang omlet begonnen. Het hele project ben we eigenlijk al oorlijker bezig. En we gaan in maart hebben we eigenlijk de bevestiging, de opdracht doen. Dus er zit best nog wel wat voorbereidingstijd in. En ze zijn inderdaad nu pas 2 dagen bezig met het opbouwen. Maar daarvoor moesten eerst nog 3 tennisbanen verwijderd worden. We gaan nijkere terrassen bij krijgen. Dus er zit best wat voorbereidingstijd in. En nu is het eigenlijk het opbouwen echt begonnen. Dus nu is het echt dat de padelbanen er komen. En als het alle jaren even de planning rint, kunnen mensen hadden al gauw kleermeidje om de padelbaan op te gaan. Wij weten net precies wanneer ze klaar zijn, maar we gaan ervan uit dat het heel september klaar is. En heel misschien een beetje eerder, maar we gaan in elk geval vanuit dat we in september hier de eerste potjes spelen kunnen.